Welkom bij Beleef Kerkrade Televisie, Beleef Kerkrade TV en we komen, zo wie dat natuurlijk al gedaan heeft, van het Vastelovensmuseum Kerkrade gaat zelfs een orde omhangen van het Vastelovensmuseum en van ook onderwerpen uit het Vastelovensmuseum, maar niet alleen dat, voorhand Andeur Schu, Mark Chalier en Esther Wetzels over het volkstoneel, voorhand Hans Hirschey over de 11e van de 11e en wie zich dat gaat afspelen in het Zoukonen van de Kerkrade. Voorhand Leejonge, oud-wethouder Seth Pelen en Lizzie Michels over het jubileumjaar van de Vastelovensverein Kerkrade West. Van Esther Davina moet ik zeggen, en Matt Hendricks over het project Meedenkers. Van Marcel Michiels en Maud Sluismans over het vaste V-item, maar dan over Walk to Survive. En Pascal Hinze, die leidt dus nog een keer door het museum rond aan het sluis van het programma. Maar voor beginnen met Joep Steenhagen en hij kunt vertellen over de archeoroute die enig door Jans Limburg loopt, maar die ook zo'n plekje had in Kerkrade. Veel spas bij Beleef Kerkrade Televisie van het Vastelovensmuseum in Kerkrade. En dus heb ik bezoek uit Venlo, althans hij is van Venlo en dat is Joep Steenhagen. En Joep, en dan moet ik even op papier kijken, want dat kan de mensen niet horen. Joep is senior projectleider marketing, communicatie, toerisme bij Limburg Marketing. En dat is wat vroeger de VVV Midden-Limburg was. Helemaal goed. En Joep Steenhagen kunt vertellen over de archeoroute. En dat zei ik misschien nog niet zo Jans veel, maar dat gaat veranderen na dit gesprek. Joep, welkom. Dankjewel. We gaan het een beetje in een gemengd Kerkrades Venlo's plat doen. Dit is een programma in dialect, hij is elk dialect welkom. En dus sowieso in het plat. Vertel, wat is de archeoroute? Ja, nou de archeoroute is eigenlijk een project wat archeologie zichtbaar en bereikbaar maakt. Ja. Laten we ons zelf als voorbeeld pakken. Ja. We fietsen een straat voorbij en we weten niet dat er vroeger een kasteel gelegen heeft. Nee. Of dat door want dat ligt vaak gewoon een biel onder de gevonden grond is. Precies. Om goed geconserveerd te blijven. Ja, precies, ja. Precies. En een aantal jaren geleden heeft de voormalig wethouder, wethouder Hans Teunissen, destijds nog, die kwam met het idee van, ja wacht even, Limburg is de rijkste archeologische provincie van Nederland. Tenminste, dat waren zijn opvatting. Ja. En ja, het is natuurlijk zo dat we dat nergens vertellen. Ja, zeker. Dat is eigenlijk de reden van wat is zo'n archeoroute. Zo is het begonnen, als het ware. Dus zo is het eigenlijk ontstaan. Ja. Ja. Maar het heeft nog wel ietsje meer geschiedenis gehad. In feite is het natuurlijk, zoals ik net al vertelde, Hans Teunissen, de provincie is eigenlijk initiatiefnemer van het hele verhaal. Die zei op een gegeven moment inderdaad van, ja wacht even, we willen dus wel heel graag die archeologie naar boven hebben. En zorgde dus eigenlijk een club die dat naar boven kost brengen. En ja, god, we hebben dat concept bedacht door Euver. En we hebben met name gekeken naar twee belangrijke trends die op dit moment zien, of eigenlijk al een aantal jaren. Dat is verhalen vertellen en hangt er ook een spel aan. Ja. Nou, die combinatie is eigenlijk de archeoroute. Ja. En wat is dan het verhaal? Dat kan ik me voorstellen, dat is wat er her en der aan archeologie is. Maar wat is dat spel dan? Dat spel, ja, dat moest eigenlijk inderdaad vertellen van wat zie ze op een locatie. Ja. Want dat is eigenlijk dan wat daarachter zit. Op het moment dat mensen bij een locatie komen, dan zien ze eigenlijk de marker, want anders fietsen ze nog voorbij. De marker is eigenlijk een korte stalen speer van 1 meter bij 1,5. Dit is eigenlijk in het landschapstijd. Dan weten de mensen van, hij is een verhaal te vertellen. Ja. En dan hebben ze een app. En de app die maken we bekend op de website, archeroutelimburg.nl. Door vertellen we alles over de archeroute. En dat kun je voortrek zo in beeld brengen natuurlijk. Dus dan... Dat is helemaal fijn. Ja. En op het moment dat mensen dan de app gedownload hebben, en ze komen in de buurt van een locatie, dan gaat de app automatisch af. Ah, ja. En dan gaat ze dus naar de speer geleid. En op het moment dat ze daar thuis, komt er een archeoloog in beeld. Een virtuele archeoloog, waar ze ook gewoon omheen kunt lopen.
En dan zus ook dit in een rugzak met en die begint tegen dich te praten. En je kunt een beeld op die eigen... Op die eigen telefoon, ja. ja. En dan begint het eigenlijk met het verhaal. Hè. Wat is nou het typische verhaal van deze locatie? En ik zal dadelijk nog wat vertellen over de locaties in Kerkrade. Zeker, ja. En op het moment dat verhaal gebeurd is, dan kun je eigenlijk het spel delen. Want dan landt er neven de archeoloog landt een kist. Die komt echt van bovenaf. Die gaat open. En dan komt het zogenaamde artefact. Het voorwerp wat te maken heeft met het verhaal. Dat komt naar boven. Door lier ze ook wat over. Maar dat voorwerp kun je ook verzamelen. En dat doen we met het spel ArcheoGo. Dat liep ontzettend op Pokémon Go, hè? What's in the name. Ja. En door is het ook de bedoeling dat dat verzameld kan worden. Ja, dus iedere locatie heeft een eigen artefact. En de kinderen ook altijd zien bij welke locaties dat ze al geweest is. Ja, ja. En op die manier kunnen ze dus zaken verzamelen. Ja. En daar hopen we naar. En moedig ze er nu aan om dat compleet. Precies. Dus dat is ook de reden waarom we zeggen, nou dat hopen we dat door die jeugd wat geenthousiasmeerd raakt. Ja. En hebben we dus het stukje kennisverzameling, hè, door die verhalen en een stukje spel. En uiteindelijk had ze een compleet beeld van archeologisch Limburg. Precies. Ja, absoluut. Dus dat is eigenlijk wat er op een locatie plaatsvindt en wie er in elkaar zit en wat ze er kind doen. Ja. En nu ons stad, hey. Wat... Ja. Nou ja, een klein stukje historie. Hè. We zien dus inmiddels 4 jaar geleden zien we begonnen. Met 6 locaties. Nou, wij wisten totaal niet waaraan we begonnen. Dus we hadden tegen elkaar, ik heb dat samen met de provincie eigenlijk natuurlijk opgezet. Ja. Keken we elkaar eens aan van, wanneer is dit nou een succes? Nou ja, het is een succes op het moment dat mensen herkennen op een locatie dat hij iets te beleven valt. Maar ja, we hebben het over de archeoroute en wanneer heb je dan ook een route? Nou ja, als we er dus 24 in Limburg hebben, nou, dan vinden we het geweldig. Nou, ik kan nog vertellen, we gaan begin volgend jaar gaan we nummertje 85 openen. Zo. Dus om aan te geven dat de archeoroute in Limburg echt wel een succes is. Dan kan ze wel een weekendje meer te voeten dan. Dan kan ze, nog wel 2. Dus dat gaat, dus wat dat betreft zien we helemaal tevreden. Nou, en dan op het stukje Kerkrade. Ja. Er staan er nou 3. We hebben nou 3 locaties in Kerkrade. En eerste kwartaal volgend jaar komt er een 4e bij. En als ik even kijk naar de verhalen die zich in feite in een notendop afspelen, moet ik zelf ook even spieken. Ja, dat mag. 80 locaties ken ik niet meer goed de kop. Dat mag. We hebben er dus nog 3. Nou, er is een verhaal dat heet de Wijngracht. Ja. En dat verhaal, dat vertelt eigenlijk dat Kerkrade vroeger aan een belangrijke handelsweg lag. Ja. Tussen Vlaanderen en Rijnland. En over die weg zijn blijkbaar veel wijntransporten geweest. Dat is nog niet 100% bewezen, maar de gedachte is wel heel sterk aanwezig dat dat zo was. En dat heeft daarmee dus verband dat verhaal op die plek de Wijngracht heeft. Want er is ook een gracht gevonden. En nou ja, die combinatie zorgt ervoor dat dat verhaal op die plek DNA heet. Ja, maar en de precieze locatie moeten jullie zelf... Dan moeten ze op de website... Dat niet wie die Pokémons. Dat mogen ze maar zoeken. Dat mogen ze zoeken, maar ze vinden op de website alle informatie. Joh. Een stukje... en nu had de wien gehad, zoals wij zagen, niks met wien te maken. Nou ja, voor een deel. Maar misschien... De gedachte is dat dat wel degelijk daarmee te maken heeft gehad. Ja. En dan hebben we een tweede locatie, die gaat over de Villa Holskuil. En op die plek, daar is in 2002 een Romeins villa-complex opgegraven. En dat blijkt er dus zo'n 200 jaar gestaan te hebben. En dat is dus in pakweg van het jaar 100 tot ongeveer 300, na Christus. Ja goed, daar is er een hoop over te vertellen. Dat is blijkbaar toch een hele belangrijke plek geweest. Dus toch heb je het tweede verhaal over. En dan hebben we nog een verhaal, die is vrij recent geopend. Dat is het verhaal over de Dominiale vondst. En dat heeft te maken met de vroegere steenkoolwinning. Ja. Ongeveer 12e eeuw is dat blijkbaar geweest. En in de 18e eeuw, wie dus de Fransen het voor het zeggen hadden, noemden ze dat stuk de Minus Dominialis. Ja. Nou, daar is dan blijkbaar de naam vandaan gekomen. Dus door gaat dat verhaal een beetje over. En er is ook op die plek is er ook een vuistbijl gevonden van 60.000 jaar oud. Dus nou ja, het waren er iets eerder als dat weer. Dat was niet goed. Nee, dus nou ja, zo huurt het toch eigenlijk wat niet. Ja. Hè? En nu de nieuwe locatie die we nog moeten, daar gaan we het verhaal nog van maken. Dat gaat over de Via Traiana.
die hier dus ook gelopen heeft. En daar weet ik het fijne nog niet van, dat gaan we dus nu allemaal maken. En dus dat zijn de 4 locaties. En nu is het zo dat in Parkstad liggen er op dit moment al 8 locaties. Voerendaal heeft er nog 2 en Brunsum heeft er nog 2. We zijn bezig om 2 fietsroutes te maken. Ja, maar dat was eigenlijk mijn vervolgende vraag. Van wat is nu de route? Waar kan ze fietsen, wandelen? Ja, precies. Ja. Nou, dus in principe is de ARGI-route met zijn pakweg 80 locaties bedoeld als mensen in de buurt komen, dat ze hun eigen route kunnen samenstellen. Hè. Stel, ik ben vandaag in Zuid-Limburg. Ja. Kunnen zeggen, oh, ik vind die leuk, of ik ga naar tonen toe of tonen toe. Dan stellen ze hun eigen route samen. Ja. Maar we hebben inmiddels gemerkt, er zijn er gelukkig inmiddels zoveel, dat ze ook tussen locaties eigen voorgemakte fietsroutes of wandelroutes kunnen maken. Daar zijn we nu mee bezig. Dus in Parkstad komen er dadelijk 2 routes, die dus die 8, dadelijk 9 locaties gaan verbinden. Ja. En door zal ook tussen die locaties ook wat verteld gewoon weer over andere erfgoed. Het kan net zo goed een meulen zien of een kasteel of wat dan ook. Maar op die manier weer dus 2 routes verbonden in de gemeente Parkstad. Maar ik ben ook bezig, tenminste de eerste vragen erover zijn al gekomen vanuit de gemeente, of we niet ook een eigen route tussen die 4 locaties in Kerkrade kunnen maken. Nou, dat is verder ook geen enkel punt. Zelfs dat kan. En voorhanden nu 3 locaties al een keer geworden, dus jullie kennen meteen al aan de slag. Sowieso de rest van de provincie ook al. Alles info op de website. Ja. Heel interessant en een hele nieuwe manier om kennis te maken met de archeologische vondsten. Absoluut. Zeker Heijn-district. Ja. Nou, hartstikke leuk. Veel succes ermee. Bedankt voor het zeer informatieve gesprek. En misschien komen we ons nog eens tegen op de archeoroute in Kerkrade. Of bij een opening van de volgende weer. Hè? Okay. Dankjewel, Joep. Dankjewel, jij ook. Hartelijk welkom vanmiddag op de 5e ondernemersdag Meet and Meet in Kerkrade. Nou las ik op jouw site iets heel moois. Jullie hanteren het Friends-principe. Ja, no nonsense. Lukt maar gewoon, dat is gek genoeg. Ja. Dat is goed. Ik hoop dat jullie een mooie middag gehad hebben, een waardevolle middag. En dat we jullie weer allemaal mogen ontmoeten. Hoi, ik ben Patrick. Ik speel met bij het volkstoneel bij Hinger de Coulissen als Lucas. En we spelen dan op 25, 26 en 27 november dit jaar. En daar kan ook een kaarten bestellen op www.plt.nl. En ik zal maar vlot erbij zien. Ja, met u heem aan de beeldschermen en aan de computer voor schakelen over naar het volkstoneel. En had al zo wie we dat in het Engels zeggen, een teaser. Je ziet, dat is om een gebiedje in de stemming te brengen voor de voorstelling, maar dat je nog een beetje overdoen hij aan de dus, want hij bij mij zit zijn vuur fertig en om het mij te moelen. Esther Wets als bestuurslid van het Volkstoneel. Is het Stichting Volkstoneel? Of, Stichting Volkstoneel Kerkrade. Mark Chalier is als voorzitter van die stichting. En misschien is het leuk om Jans het kort te beginnen met wat is dat, het Volkstoneel? Voor de lui die dat nog niet wisten. Ja. Zo, zeg je dat? Mag ik toch? Ja. Oké. Nou, Stichting Volkstoneel is een stichting. Dus we zijn een verein. En dat huurt zich vielleicht komisch aan, maar dat is Jans bewust.
Weil wenn ze een verein is, had ze mitglieder en dan moet ze jaarverzamelingen houden en dan had je er iets te vertellen en dat klinkt Anne Jan schön. Even voor zijn er komen, wanneer je in het creatieve proces zit van een vuurstelling, dan moet je zich eigenlijk concentreren op een paar lui die dat inbrengen en zeggen van Julian Fratour en die junt dan zoeken naar spelers. Daarbij is het voordeel dat ze ook niet immer dezelfde speler op de bühne hoeven te gaan. Die kunnen ze ook eens kijken van, kennen we nog Uri Angers en huren tussen aanhalingstekens die met wel doen. Zodat dat ze immer het breder kunnen zoeken, dan wie alleen maar onder de eigen mitglieder. Ja. En ja, het vuur. Dus een stichting geeft meer ruimte als we de... Je meer ruimte, ja precies. Ja. En zo wie nu bijvoorbeeld hand voor een stuk, houden je meer spelers nodig dan wie voor, zeg maar, in de basishand. En we hadden nu bijvoorbeeld twee die normaal bij TOG Bochus spelen. En zo ja, tot ons genoegen. Tot het toneelvereniging ons genoegen. Toneel- en operettegezelschap. Toneel- en operettegezelschap, zo heet het officieel. Ja. En zo ja, en die nog nooit op de bühne gestaan had, een echt debutante hand voor. En het kunt ook eens Bochus toevallig. Dus ja, dat is een vrijheid die ze als verein eigenlijk normaal niet had. En we bestaan al 32 jaar, dus het tweede jaar. Spelen immer in dialect. Immer in het dialect. Niet immer voorhand, ook in het stuk in het Hollands door. 8 vrouwen hoe staat. En het wordt in het Hollands, dat wordt wel een beetje lastig voor ons. Het even omdenken. Ja, dan moet die Hans Angers studeren. Ja. En met Lu van Anger, angerdelen van de Parkstad en zo, dan die kan even hun dialect. Ja. Nou ligt Bochus, ligt natuurlijk wel veel op Oostplat, maar is toch anders. Ja. Maar een aantal woorden, inderdaad, die zijn niet anders, maar... Ja. Ja, dat je wat algemeen wil. Nee, maar die blijven hun eigen plat moeten. Ja, we horen niet stoer vast aan, doe moet nu per se, terwijl ze het ja niet kent, kerkers platkallen. Wat ze maar natuurlijk soms has, is dat lu dagdagelijks niet platkallen, maar op hun werk veel Hollands kallen en zo. En dan merk ze wel dat die soms wat eens problemen hadden om een beetje accentloos platsje blijven kallen. Maar dat je het met al die proverij het wel roes. Houden van roes. Ja, tijdens de proeven werd dat een beetje... Lijfstraffen. Ja. Lijfstraffen, ja. Ja, nee, en verschoven lang hoor. Het stuk, wat je van doen. Omdenken. Ja, inderdaad. Het is wel een beetje omdenken, vooral voor ons als spelers. Want voor spellen hingen de coulissen, zo heet het stuk. Dat je het over een toneelgezelschap. En dan lossen we zien wat zich hingen de coulissen afspeelt. Maar er zit nog wel een dubbele laag hinger, want voor spellen zelf lossen we de lui ook nog eens hinger de coulissen zien. Dus nou, lijkt dat man zo zo. Ja, dat is net hoe ze leggen. Ik denk dat ze daarvoor echt nog op ons komen kijken. Ja. Maar wanneer ze nu, zeg maar normaal gesproken, van de bühne is, in dit stukje is, in het nieuwe stukje is de bühne op, zeg maar. Nee. Of niet? Ja, soms wel. Soms wel, inderdaad. En dit stukje van de bühne op. Ja. Maar voor je ook de bühne af, maar dan blijven we op de bühne. Ja, dat snap ik. Maar dan is het dus echt hingen de coulissen. Ja, daarom zit het. Hingen de coulissen. Echt. Dus, ja. Lastig. Ingewikkeld. Maar wel leuk. Ja. Wel leuk, want dat is waar natuurlijk. Voor wel een nooit een echt klucht spelen. Wel allemaal wel een beetje diepgang erin gaan, maar blijft wel allemaal wat te lachen. En wat kieks verhand nu een paar jaar door Maurice Henze. Had een stuk wat door de leescommissie uitgezocht werd in het Kerkhuisplat overzet. En dat niet alleen in het plat omschreef, maar ook dus nog je meer humor erin brengt of je meer voor ons passende humor erin brengt. En ik moet zeggen, dat werkt erg goed. Die deed het inderdaad niet alleen vertalen, maar die deed het ook een beetje bewerken. Ja. En de laatste jaren hadden we er zelf voor gekozen. We hadden dan toch, we zijn dan wel jonge verein, maar een stichting. Maar we hadden inmiddels toch al een beetje een vastere spelersgroep. Ja. En we vingen het zelf schön om je tragicomedies te spelen, wat er maar een graad ook al had. En
dat is in dit stuk ook wel waar. Je Ja. liet inderdaad zie je wat zich alle nu kan afspelen. Ja, een tijdens de tragicomedie repetitie. is, wat zou ze zeggen, wat is dat dan? En de tragiek en de comedie in één. Dus Ja. het waar wie het leven ook is. Ja. Met een lach en met een traan. Precies, Ja. ja. En dan kiezen we er natuurlijk dan toch wel vuur om je niet naar de lachkant op te doen. Maar er komen ook de serieuze momenten in. En dat vind ik, dat is ook, Ja. als speler is dat leuk om Ja. te spelen. En wat je ervan, dat willen jullie natuurlijk ook wissen aan de... Hingen de coulissen, dat is... We zien straks wel op internet, wie is dat, de website en zoiets, dat kunt allemaal in beeld. En dan dat de jullie nog een keertje kunnen jelden ook, dus dat Ja. kunt allemaal goed. Ja. Maar wat je ervan? Het gaat over een toneelgezelschap, de comedianten, de komikeren is het dan Ja. vertaald. Die een sterspeler had die aan lager wal is geraakt. Ja, Ja, zo zo gaan we het wel Zo een heeft beetje dat, zeggen. ja. Ja. Intensief En leven. die kunt warm terug. En hij werd dan toch wel opgenomen in dat in de gezelschap. club. Maar goed, er is natuurlijk een ex-vrouw en een nieuwe vriendin. En er is een regisseur. En er is er stress van... Die moet wel een beetje spelen en kent dat wel alle nu warm aan. En ja, dat lost voor eigenlijk een beetje zien. Ja, en doe dit zelf ook met? Ik darf zelf Ja, ook wel en- mee spelen. Ik ben, in dit stuk ben ik het Vanessa. En wie is dat? Het Vanessa is de sterspeelster van het toneelgezelschap De Comedianten. Ja, En dus dat daar, vind ik dat maar niks dat dit zou kunnen. Of, nou of toch ja, wel een beetje... er is je voetje jongen en ik dat de voet jong voor een andere vrouw. Ah ja, dus dat is een beetje hoop. Dat ja, werd eigenlijk. mij ook verteld dat er bij een andere vrouw is weer. Maar ja, ik kan dat natuurlijk nog niet zoveel Nee, over dat hoeft niet, vertellen, maar hoor, zo'n beetje, een klein beetje van de sluier. Ja. Wat witzig is eigenlijk dat het toneelgezelschap wat dat speelt, is eigenlijk het toneelgezelschap zoiets dat hij in de buurt niet had. Met andere woorden, echt een zeg maar, beroepsgezelschap Ja. die een paar stukken op het repertoire had en daarmee de theaters langs trekken. Kijk, voorhand alles toneelvereinen die proeven half jaar een stuk, spelen dat en gaan een paar maanden niks te doen en je hebt nog niks een stuk weer. Of spelen 2 of 3 stukken in een jaar. Maar die had je weer een vast repertoire, wat ze dan in theaters kunnen spelen. En Dus dat, die kunnen putten uit een stuk, ja. want dat stuk, wat de sterspeler er niet is, dan gaan ze nog wel een jongetje op de planken en dan werd dat gespeeld, omdat de grote acteur niet aanwezig kan zien. Dus dat kan. Maar goed, Ja. er is natuurlijk ook dan de hoop van andere spelers die denken, de grote speler Ja. die is er niet, daar kan ik misschien eens een keer de hoofdrol. Ja. Dus dat lossen we ook zien, wie dat Dat, dan... die onderlinge concurrentiestrijd in Noord-Holland springen voor ons beeld. Ja. En nu verkieken op 25, 26 en 27 november. Ja, En dat is al vlot. Ja. dat is vrij vlot. Weg En of... ver? Ja. 3. ja, nog niet ongeveer weg. Ah, Meer. ja. En Ja, zit ja. het al in de kop? Het zit al redelijk in de kop. Ja, oké. ja. Hoeveel proef er nog te weg? We gaan iedere maandag en iedere donderdag proeven voor. Oké. En vanaf maandag beginnen we met het doorlopen. Dus dat is eigenlijk een luxe voor ons. Want we gaan nog al een stukje gehad dat we nog niet zo het zou komen aan de doorlopen. En dat we tijdens de generale de eerste keer de doorlopen had gehad. Dus wat dat betreft zitten we op schema. Ja. En wat wel witzig is, voorhand dit jaar zou het eigenlijk een aantal jaren wel een matinee-vuurstelling. Ja, dat voel ik graag al. Ja, en dat kunt eigenlijk voort uit corona. Ja, en Over nu- jonge jaar houden Ja. voor 4 vuurstellingen in plaats van 3 wat we normaal doen. Ja. Zodat het publiek zich een beetje koers verspreiden Ja. daarvoor. En wat voor de zorgen wordt dat de matinee-vuurstelling op zondag veel Ja. populairder wordt. Dat is een Jaanse theater wel, zo je wel. Ja, witzig is dat. Ja. En doe zond van jonge kijken samen met het theater van wat wordt ons publiek nou eigenlijk op dat matinee. Ja. En dan zie je toch ganz veel senioren zijn die zeggen van ja, het is overigens nog te dure roes, ik ga liever op tijd naar bed en zo. En dan bijt ze toch de mogelijkheid om naar zo'n matinee-vuurstelling zeker. te komen. Dat Dus vind ik dat, prima, ja. Matinee heeft veel voordelen. Ja, Ja. absoluut. En hingen de coulissen hier van dat aan nu bekijken in november. Het Schön. zit nog een keertje, denk ik wel. Het Heen zijn door. nog keertjes. Ja. Ja. Op de website van Van theater. het theater, ja, www.plt.nl, zo wie de Patrick dat gaat, en nog teaser, Nou, zoiets dat vol, staat. Toi. Dankjewel. Met succes, dan moet ze voorzichtig met zien. Nee, Toi, hals- en beinbroeg. En vooral Jan veel plezier ermee. Dank je. En vol zalig wünscht. Dank. Bedankt voor het gesprek. Ja, je door. Adieu. Dir.
Voor gaat nog in de toneelwereld, wordt jong over het samen toneelspellen voor je doen een Jans Anger initiatief, maar wat enig ook over samen. En bij mij aan dus zitten Esther Davina en Maat Hendricks van de Meedenkers. Klopt. En Esther werkt bij Impuls als maatschappelijk werker. En Maat is vrijwilliger bij de KBO, bij de Katholieke Bond Ouderen. Welkom. Dank je. Voor jullie het gaan over de Meedenkers. En dat gaan we doen in het Nederlands. Want dat vinden jullie prettiger om te hanteren aan tafel. Wat is dat, de Meedenkers? Meedenker, één woord. Ja. Wat meteen duidelijk probeert te maken wat we doen. Ja. We denken mee. Ja. En meedenken in de breedste zin van het woord. Ja. Meedenken bij oplossing zijn bij problemen die mensen tegen kunnen komen. Problemen kunnen groot zijn, kunnen klein zijn. Tot in ogen van sommige mensen stelt niks voor. Maar voor degene die het probleem heeft, is het vaak levensgroot en die zien er tegenop als tegen een berg van, ja, die ze tegenop moeten fietsen. Ja, en soms kan een kort woordje of een formuliertje invullen of een gesprekje. Wat voor de wereld ziet er één keer heel anders uit. Ja, nu werken jullie voor Kerkrade, voor de inwoners van Kerkrade. Ja. En dat is deels, jij bent professioneel, maatschappelijk werker, jij bent vrijwilliger. Mensen kunnen hier zeg maar zonder kosten aankloppen. Ja. Klopt. Bij jullie. Ja. Klopt. En ze vinden jullie via de website en hebben jullie ook nog ergens een kantoor? Of, Nou, we hebben geen kantoor. We hebben een meedenkerstelefoon. Die staat ook op de website van de Kerkrade Wijze staat die vermeld. Okay. Daar kunnen mensen gewoon bellen. Dan krijgt een professioneel iemand aan de telefoon. En dan kan het zijn dat ik een vrijwilliger op ga bellen. Maar je kunt ook naar de wijkpunten gaan in het Westhoes. En je hebt het Chevementhoes, als ik het goed uitspreek. Het Chevementhoes. Ja. Ja. Dus daar kun je ook naartoe en informatie vragen of naar een meedenker vragen. Ja. Niet alleen via dus de telefoon, Nee. maar er zijn, ik loop al jaren bij verschillende mensen in Kerkrade rond voor ander soorten hulp. En van het een komt dan het ander. Pap, die moet opgenomen worden, die wil naar die en die woning toe. Ik zou eens mee kunnen kijken. Ik heb een brief van de gemeente gekregen. Ja. Dus het is echt zo heel concreet is het ook. En ik weet niet wat er staat, want heel eerlijk, mijn mening is dat de communicatie vanuit de gemeente niet altijd even helder is als een glas water. Nee. Daar valt nog wel een punt te scoren. Ja, dat gaat natuurlijk in het algemeen zo. Met ambtelijke communicatie, dat is vaak ingewikkeld. Ja. Ja. Kijk, en dan krijg je dus een verzoek van... en dan moet je op websites en je moet... vertel eens wat en niet iedereen kan dat. Ja. En dan, met de kennis die ik heb, of het veel of weinig is, dat laat ik het niemand anders over de beoordeling. Probeer dan die mensen te helpen, weg te wijzen in hun problemen. Ja, soms gaat het vlug, soms gaat dat wat langzamer, soms moet je zo de boom en die problemen die kunnen variëren van klein tot groot. Van klein tot groot. Wisselwasjes, wat voor normale mensen zo, of normaal, ik zeg het helemaal verkeerd, maar voor mensen die wat meer aan de computer thuis zijn of die lossen dat zo op, of jongere mensen. Ik word ook wel eens gebeld van, kun je een boekenplank ophangen? Dan denk ik, dat kan ook, of mijn band is lek. Of... het kunnen ook hele fysieke klussen zijn, zeg maar. Het is heel, heel divers. En soms is het ook wel van, is er iemand die met mij een praatje kan maken? Of ik ben mantelzorger, hoe kan ik nu verder? En dan ga je ook kijken, wat past nou wat iemand vraagt? En dan ga je onderzoeken doen. En coördineer je dat, die hulpvragen? Of is die taak bij jou? Ja, we doen het samen. Okay. Ik luister gewoon naar als iemand belt vanuit de boekenplank. Nou, ik ben nu bezig om een klusteam samen te stellen van vrijwilligers. Dat als iemand belt vanuit de koelkast, die moet verplaatst worden omdat wat schoongemaakt moet worden. En dan stuur ik daar een klusser op af. En zo werken we. Maar het kan ook best zijn dat iemand zegt, ik heb een financiële vraag. En dan bel ik Matt en dan zeg ik van, kun jij dat doen? En dan zo werken we met elkaar samen. Ja. En als je dan, want ik zit zo te denken, in welk gat springen jullie eigenlijk? Wat ontbreekt er dan, als het ware? Meestal is het zo dat mensen geen echt netwerk meer hebben. Of geen kinderen die hun kunnen ondersteunen, kunnen helpen. Geen buren die ze kunnen bellen. Geen contact. Of soms is het wel eens, ik wil mijn kinderen daar niet mee belasten. Juist.
En dan komen ze bij ons terecht. Ja, en wat je dan tegenkomt, dat zie je pas op het moment dat je aan tafel zit en de papieren open liggen. Ja. Ja. En is dat voor mensen nu, is dat een grote stap of ervaren ze dat als een drempel? Of, het is heel verschillend. De ene wel, de ene vindt het heel moeilijk om te bellen. Ja. Maar dan is het meer ook om hulp te vragen, omdat ze dat niet gewend zijn. Ja. En de ander die belt wel 10 keer, dat is geen probleem. Ja. Ik zeg altijd als ik binnenkom bij mensen en er speelt een probleem, ik zeg luister, vragende mensen zijn te helpen. Ja, wordt er niks gevraagd, dan kan ik niks. Kan ik niks. Ja. En dan gaat het, in het begin loopt het misschien wat stroef af en toe, maar ja, als je dan een uurtje of 3 kwartier, tot een uurtje, soms ook wel langer daar zit, ja, denk eraan, volgende keer bel ik je weer. Ja, is goed. Kijk, dan hebben ze een ingang en we hopen dat zich rondspreekt naar de buren, want er is toch een bepaalde leeftijd aan mensen hier in Kerkrade die niet meer helemaal piepjong is. Nee, natuurlijk. En die problemen heeft met hoe het allemaal gaat. Ja, die afstand wordt steeds groter. En daar proberen wij op in te springen. Dat is nu de energietoeslag. Hoe gaat dat? Hoe wordt er betaald? Die 190 euro die nu extra komt. Hoe krijg ik die? Hoe krijg ik die? Maar het zijn niet alleen maar de ouderen. Nee. Nee, het zijn ook wel jongere mensen die vastlopen met financiën bijvoorbeeld. Tuurlijk. Die bellen op van, hé, ik krijg het niet meer geregeld, wat kan ik nou gaan doen? En dan verwijs ik ze door of de cliëntenraad of neem contact met de kredietbank op. Er zijn allemaal, het is heel divers. Het kan echt van jongeren tot ouderen gaan. Ja. Voor iedereen en denken en doen ook. Hè? Dus niet alleen meedenken, maar ook nog dingen doen. Ja. En, nog misschien tot slot, dan heb je nog één heel leuk voorbeeld. Ik ben bij mensen terechtgekomen. Dat ging in eerste instantie voor de vader. Het ging om belastingpapieren invullen. Toen bleek dat de dochter ook een probleem had met de gemeente, want dat liep een uitkering en dat was niet helemaal duidelijk wat wel en wat niet uit uitdrukking kwam. En daar liepen ook nog een paar dochters rond in huis. Ik zeg, omdat ik een belastingachtergrondje heb, ik zei, tenminste voor vrijwilligerswerk dan. Ik zeg, weten jullie dat jullie geld terug kunnen krijgen? Nou, zo'n ogen. Nee, hoe zit dat dan? Ik zeg, nou, als je belasting betaald hebt en je zit onder een bepaald bedrag, kun je geld terugkrijgen. Dus op dat moment had ik 3 generaties ondersteund, meegedacht. En goed, dat is dan wel leuk. Dat is echt een goed voorbeeld, inderdaad. Ja. Nou, hartstikke mooi werk zeg. Meedenken, meedoen. Samen doen. Ik wens jullie veel cliënten toe. Ja. Dankjewel. En veel gelukkige mensen daardoor. Bedankt voor het gesprek. Graag gedaan. Een brief aan de minister namens alle kinderen van Kerkrade. Hoi allemaal, hebben jullie het al gehoord? De bezwaarprocedure van het Martin Buber is verlengd. Dat wil dus zeggen dat het nog langer duurt of we weten of het Martin Buber komt. En daarom komen we in actie. We schrijven zelf een brief aan de minister. Kom, we gaan aan de slag. Alleen samen halen we het Martin Buber naar Kerkrade. We zitten in het Vastelovensmuseum in Kerkrade. Dat hadden we natuurlijk al lang. Je merkt en je zie je uiteraard. En bij me dus zit Hans Hirsch. Hans, welkom. Du bist natuurlijk in Limburg een bekende Einzelgänger. Ja. Van 20 jaar lang in de Kerkrade Vastelovenszoog, maar ook nog in de Einzelgängerzoog, allemaal op L1 of L11 dan. Maar du bist ook een grote liefhebber van de 11e, die het zo daar zag, of liefhebber in ieder geval. En daar vindt dat dan de Vastelovend ook in Kerkrade moest beginnen met het Mie-spektakel. En dat had ze dan gepresenteerd, dat wist ik me nog te herinneren. 4 keer. 4 keer zelfs. En nu had ze zelf
Ideeën daarover die ik nog niet ken, dus die van hij als primeur arbeiden aan de kiekeren van Beleef Kerkrade televisie. Ja. Ja. Wat vertel eens, want... ja, met de vastelavond is mich natuurlijk met de pap level over, wa? Beetje ook dankzij de papa, weet wie dat je jongen is, wa? Ja. En ja, ik denk de 11e van de 11e, dat is zo je chance. En dat loopt nog een beetje op de voet. En ik denk, ja, dat moet opgepakt worden. Maar ik vind dat moet opgepakt worden door de lui verkeer gaan. En dan heb ik er hier natuurlijk een vastelavondverein bij. Der van Kerkrade, der van West, der van Egeser. En ik denk, als ze die lui erbij drukt, dat werden toch het van ons, je Kerkrade. Kijk, alleen kent ze dat niet toe. En dat is een beetje mijn idee. Ja. En hoe? En hoe? Ja. Dus... Ja, nu vermerken nog niks van dit jaar, de 11 van de 11e. Nee, dat wordt te kort. Dat wordt te kort hard. Dat werd dus op zijn vroegste 11 van de 11e. Niks, joh. 2023. Kijk, wanneer je het is, moet ze eerlijk doen. En niet even vlot voor de voet houden, zo wie we een keer zeggen. Ja. En ik hoop dat zich het lui melden, die eventueel met willen doen, om dat op de puur te zetten. Ja, en wat had ze dan voor oren dan? Nou, ik heb voor oren dat het sowieso dan gedragen werd tussen de lui van Kerkrade en de vastelavondvereinen, alle drie. En dat ze en die gemeente ook? Wat? En de gemeente ook? De gemeente ook, want ik ben al bij de wethouder geweest. En die had eindelijk gezegd van, dat is schön, dat je het voor oppakken, dat moet niet verloren hangen. Dus zodoende. Ja, en wat je toe van rol spelen dan? Du bist dan de initiator, is dat dan met een schön lastig woord? Ja. Ik word 4 jaar de presentator en dat wil je ook eindelijk warm doen. Want dat wil je eindelijk warm doen, maar ik wil daar ook meer bij doen. En kijken dat je het alles op de puurt krijgt, zodat de lui niet naar hele Junt of naar Maastricht of naar Keulen en dat voor het gewoon gemütliche Kerkrade. Ja, kijk, we houden natuurlijk gaat al een beetje in de voorgesprekken over voel het woord concurrentie, dat is het natuurlijk niet. We kunnen niet met Keulen concurreren. En, maar we kunnen wel zorgen dat misschien toch wel meer lui blijven. En dat ze zich amuseren en dat ze dat bijvoorbeeld en niks jaar valt het op een gezamzig en op 11 begint dat met de vastelavondverein en dat ze dan een beetje de lui kennen naar je chef jaar en daarna je gemütlich op de maat met je muziek en het avond kennen ze dan een weertje jaar. Ja. Kijk, dan hoeven ze naar je angst zijn. Ja, en dan wat jullie dan beleven op de maat? Want is dat dan zo wie van je bent worden al? Of goed nee, ik wil het wel. Of wat gaat dat werden dan? Ik wil het wel, je angst doen. Daarom wil je ook door die vastelavondvereinen bij betrekken. En ik denk dat we ons met een paar knalleren moeten komen. En je drukt zijn groepen. Nee, je 3, 4, 5 maximaal. En dan je wat voor vroeger wordt. Ik neem maar het en je weer was. Ik heb de eerste contacten al gelaten. Ik hoop dat ik die jongen op de beek krijg. Zo is mijn idee. Ja, en je kan snel link met de lui van vroeger, maar zeg maar, we moeten knallen aan, publiekstrekker. Wat denk je dan aan, wat moet daar komen optreden? Hey, de Räuber en de Heuner? Nee, ik denk dat gaat niet. Kerkrade. En wat de lui aanspreekt, de uitslaaieren. Ja. En dat hoeven niet, denk ik, de hele tijd met, dat kan nog met een discjockey. Dan even... Ja, maar dan moet ze wel oud en jong bingen natuurlijk, precies. Aan de 11 en de 11e. Ja, dus als er ook... zeker een weekend. Ja, inderdaad, je hebt voor de jeugd ook. Maar dus als er ook de slaaier wenner, vang ik de motor storen. Ja, zeker. Ja. Dat is, ja... En dat is geen 2 jaar en een weekend, wat denk ik dan ongeveer? Christingen Samzingen zo, inderdaad. En, ja. Ja, dat is ook wel bezongen, want dan kan ze toch veel meer lui overdag worden. Ja. En zo je moet toch groeien. Ik bedoel, de eerste keer wie van dat tongen worden, maar zo is het wel. In de loop der jaren zo is het evenement groeien. En er zijn natuurlijk, je het weer had meegespeeld. Maar du zelfs moeten kijken. En het moet er een beetje intiem zien. Het hoeft niet zo groot allemaal, wanneer het maar gemütlich is. Ja. En dat de lui zeggen, ja, ik heb me geamuseerd. Ja, dat is een heel initiatief. Dus ik hoop dat de lui zich melden. Ja. Maar welke lui had ze nodig dan?
Ja, sowieso die vastelavondvereinen. Dus toch Kerkhoutse vastelavondverein, door Burgerlust en die jongen van West. Dat is nog op de duurzaal. Ja. Maar we moeten zich niet melden vrijwilligers om met ze organiseren of artiesten? Artiesten kennen zich sowieso melden. En iedereen die denkt, ik wil je toe of ik ken je toe, die kennen zich gewoon... dat mag alles zie je eigenlijk. Dat mag alles van alles te maken gaat. Ja, precies. En kind van die gegevens, kind van het beeld waarschijnlijk daar wel. Ja. Kunnen melden of via Beleef Kerkrade. Via Beleef Kerkrade ken natuurlijk en dan is misschien het allerbeste en dan krijgt je dat wel binnen. Dus de 11/11/2023. Ja, genau. Dan kan er van nu naar van op A dat we een vest is op de maat. Dat je niet wel van ons. Dat je voor hartstikke goed. En dat is het maar één keer, maar... Nou ja, kijk, wat dan kunt dan nog. Zo is dat. Maar dit punt van nu 2023. Hans, veel succes daarmee. Dankjewel. Schön, dat ze het initiatief voor in Engels genomen. Dank je. Applaus voor Nicola. Waar ligt het refrein? Ja. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ook deze uitzending natuurlijk wel de evenementenkalender voor de maand november en december. En we beginnen met de 9 november om 8 uur. Dan speelt het Streektheater Kumpme over de Honk, daar Kumpme over de Stads.
een stuk nog van de Kirchhofster Hans Stelsman. De 11 november om 18.30 Uhr is Sint Maarten in en Rongster Botanische Jaard. De 11 november om 11 uur is het knalliedbal 11 van de 11e. De 12 november om 5 uur Kumpels by Night, de Schacht in Nullen, speelt zich dat af. De 12 november ook en dan om 19 uur de proclamationsbal van de Vastelovensverein Kirchhofwets. De nieuwe prins werd bekendgemaakt dat 12 november ook alweer, maar dan in het Parkstad Limburgstadion Aroer Rode JC Kirchhof tegen Helmond Sport. De 13 november verwarmd door de Botanische Jaard om half 8 en met muziek van het Cochlea Ensemble. Ook de 13 november om 6 uur Sint Maartensviering in Egelser aan de Rimburgerweg. 18 november Martin Buber plaquette in het Parkstad Limburg Theater Kirchhof. 18 november Vastelovend wie vroeger in het Westhoes. En West Beats in de Music Dome. En dat alles bij lijn van de Vastelovensverein Kirchhof West 6x11 jaar. De 19 november om half 2 de Beleef Sinterklaas optocht door Kirchhof Centrum. Het Prinsenballen Eelser ook op de dag, maar dan om 7 uur 's avonds. En op de 20 november Sinterklaas Egelser het middags. 25, 26, 27 november Kirchhofs Volkstoneel met Hinger de Coulisse. De 26 november Kulle Alaaf, 6x11 jaar. Vastelovensverein Kirchhof West in het Music Dome. De 27 november om 1 uur Sinterklaas Koopzondag in het Kirchhofcentrum. En spellenmiddag met tot Sinterklaas in de Hub. Dat alles is een greep uit de activiteiten die er überhaupt al zijn en de complete agenda vindt er op beleefkerkrade.nl. Vastelovend in het Vastelovensmuseum in Kirchhof. Het kan natuurlijk niet anders. En november staat voor de duur. Niet alleen de 11 van de 11e, maar ook natuurlijk het 6x11-jarig bestaan van de Vastelovensverein Kirchhof West. Dat weet natuurlijk Bouw-Jedderenne. Ik Kirchhof al, het is al een keer onderdeel van Beleef Kerkrade televisie. En maar nu, voor een speciaal weekend, misschien voor 2 speciaal weekenden. Bij mij gaan dus zit ze, en nu even kijken, niet die namen niet verkeerd staan, Lizzie Michiels van de organisatie West Beats, samen met Seth Pelen. Heb ik het goed? Ja, correct, ja. En ja, kijk, dan kan ik meteen je toe in deze uitzending aan het Kirchhofser Plat van de jeugd. Ze kan er nog niet echt Kirchhofser Plat, maar ik ben al vroeg. Dat is het, verstaan. Dus dat zie je van wel. Maar ook nog, Jongen, du bent woordswethouder. Ik ga en deze nu natuurlijk alle andere activiteiten. Ook anderen zitten in het organiserende comité van 6x11. Ja. En kijken, waar zullen we dat niet zo vergaan? Zullen we ons meteen beginnen? Ja, goed, ja. En wat wil wat heel van vast of wat u vroeger? Ja, ik denk dat, kijk, het is natuurlijk... Want dat is het iets wat bij ons, het bed wat bij ons past. Ja, dat kan ze wel zeggen, maar... je is zich niet vastkleven van op de Nee, dat doen we niet, dat had ik geleerd, dat moet ze niet meer doen. Je kunt ze niet meer met de douche ja, verschuiven die met de douche. Ja, inderdaad, ja. Nee, wat is voor de jubileumcomité, ja. Stichting 6x11, en wat hier ons ten doel aan gesteld is... voor iedere doelgroep je toe. Dat begint bij de kinderobenschool, daar hebben we mee. Dat hebben we voor de 12 tot 17, 18-jarigen, want af en toe weet de groep ook vergeten aan zeker. Dat moeten ze meenemen, want dat zijn toch de nieuwe carnavalisten van de toekomst. Dat zie je ook in het zorg, waar heel veel jeugd geeft mee en dat is hartstikke goed allemaal geregistreerd en dat enthousiasme, dat zie je ook. En we hebben nog gezegd, voor de oudere groep, want we kallen over 6 à 11 jaar carnavalsverein van Kirchhof West. En er zijn er zo bij, die hebben de carnavalsverein toch wel van begin af aan metgemaakt. En daar willen we dus een avontuur organiseren, vastelovend wie vroeger. En dat hebben we wel samen gedaan met de CWO, want de CWO had goede ervaringen met de seniorzittingen die ze CWO is al even voor de centrale voor ouderen, ja, okay. Dat is de groep van de Piet Schepers, de Wielpaard van de Gusaars. Ja. Die organiseren ook allemaal die grote zittingen in de Roodaal. Ja.
En ik ben verantwoordelijk als coördinator voor dat vastelovend vroeger. En ik ga met die jongen erbij houden, omdat die nog hele goede ervaringen met de hand. Nou, daar hand voor ook een leuk programma voor samengesteld. Jet Klenger wie de grote ziet zo in Rodaal. Maar voor hand daarvoor ook het Westhoes voor benaderen. En die zietsong of de avond werd georganiseerd in het Westhoes 1 keer geweest, het Hartsverkeer geweest, omdat de dochter vastelovensvrij keer geweest is. Zeker. En we hadden daarvoor verschillende Kerkhoutse artiesten geenthousiasmeerd. Jacques Vinders, de Kalde de Nee en de Zenk natuurlijk ook nog gehad. En daar werd nog het Oes gereikt, er werd een Poefeloes gereikt nog. En ja, dat is dus om de lu van een bepaalde leeftijd waarom toch in contact die komen hier nog. Die komen, dat wist van nog vriendelijk op die zitzing, dat de lu nog hier komen. Ja, daar had ze 1100 betalende en die komen hier en 400 dan nu 300. En, dus dat is prima georganiseerd. Op een christelijk ziet, zal we maar zeggen. Dat is wel de bedoeling. Dat is om 6 uur. Inlopen van de voer. Het programma start om 6 uur. Ja. Dan moet je rekening houden met toch de oudere doelgroep. En we hopen dat dat een succes wordt. En kennen jullie nog een keertje jellen? Ja, het is nog niet Oesterkoord. En wat ze nu zien is dat de lui toch allemaal later zult met het kopen van kaartjes, want die weten met de corona. Dat is overal zo. Hè? Dat is overal zo. En dat zien ze bij de Oktoberfest, de laatste dag, laatste week, komen ze en dan vragen ze om kaarten. En ze zullen nog te krijgen. En ze zullen bij Durenberg te krijgen. Ze zullen bij, op een spekij te krijgen. Bij Scheurs en bij de leden van de CWO, dus bij Pietje Meertens. En het kunt er nog wel langs, denk ik, op het beeldscherm. En het kunt op het beeldscherm langs. Dus ik ga nog gezegd van wees erbij, want op is op. En het is weer een schöne avond met jouw Kerkhoutse artiesten. Of wat 2 of 5 is het zoiets? Ja. We gaan even naar de jeugd, hoor. Ja, is ook wichtig. Ja, dat is, want dat is de nachwuchs voor de vastelovende Kerkhout. En met West Beats. Ja. En dit is ook, dat is al, het Engels steht als een intrede, hè, toch? West Beats, vertellen jullie eens wat dat is. Nou, voor wie is het eigenlijk? Laten we daarmee beginnen. Wat is de doelgroep? Het is voor de jeugd van 13 tot 18 jaar. Eigenlijk de middelbare scholen. Ja. Middelbare schooljeugd. Ja. En en jullie hebben het georganiseerd? Ja, met nog een groep, met een hele crew. Ja. Dus, maar jullie zijn de belangrijkste figuren in West Beats, of niet? Ja. Ja, niet zo bescheiden. Hè? Ja, nee, we zijn allemaal één team. En we hebben het met z'n allen goed geregeld, vind ik. Dus een leuke activiteit geworden. Ja. Ik heb er ook veel zin in. Ja. Dus, en wat gaan we doen? Ja, ik kom niet hoor, maar maak je geen zorgen. Maar wat gaat de jeugd meemaken? Nou, we hebben iets georganiseerd in de Music Dome in Kerkrade. Ja, dat is onze Ziggo Dome, zeg maar. Ja. De Ziggo Dome van Kerkrade. En daar komen ook bekende artiesten, zoals Danny Pauwels, die kent natuurlijk iedereen wel. Zeker. Bram Krikke, is natuurlijk wat bekender bij de jeugd. Ja. En nog veel meer artiesten komen. En we willen gewoon een gezellige avond maken. Ja, dat wordt echt dance. Ja, dat is ook belangrijk. Dance op zijn West. Ja. Dat is ook belangrijk omdat voor ons is eigenlijk weinig te doen. Omdat je kan pas uitgaan vanaf 18, dus eigenlijk, de jeugd heeft eigenlijk weinig te doen. Dus ook met carnaval en zo, wij kunnen eigenlijk nergens heen. Jullie zijn een lastige groep, hè? Dat klopt, dat weet ik nog van vroeger. Dat was vroeger niet anders hoor. Ja. Dat was altijd heel lastig. Je wilde eigenlijk niet meer met je ouders mee, hè? Of met andere grote mensen. Ja. Maar je kon niet alleen. Nee. Ja, dus daarom is het ook zo leuk dat dit wordt georganiseerd. Ja, heel leuk. En hebben jullie veel belangstelling al of kan het nog wat meer? Ja, het kan nog wel meer, maar je hoort wel dat er veel mensen erover hebben. Ja, want je moet wel kaartjes kopen, of niet? Ja. En hoe duur zijn ze? Volgens mij 9 euro. 9 euro. Of 50, zoiets denk ik. Ja, ik ben het even kwijt, maar zoiets. 50, maar daar komen de administratiekosten bij, omdat je dat via de site moet doen, is het 9 euro. Ja. En dan heb je hoe lang gaat het, van hoe lang tot hoe lang? Hebben we de hele avond feest? Het begint om 7 uur en het duurt tot 1 uur. Tot 1 uur. Ja.
Ja. Maar alles alcoholvrij, hè? Ja. Dus, nee, daarom. Maar kijk, wij willen ook een bepaalde doelgroep daar hebben. En nogmaals gezegd, het is wat ze ook zei, het is een moeilijke groep. En dan op die manier. En ouders moeten ook vertrouwen hebben dat de kinderen daar op een nette manier feest kunnen. Tuurlijk, en daar kunnen ze op vertrouwen. Ja, en dat is ook zo. Ja. Je hoeft het niet, het is niet gezellig als er alcohol is. Nee. Het is altijd gezellig. Goeie instelling. Ik vind dat je geen alcohol nodig hebt om het leuk te hebben. Nee, als je de juiste groep vrienden hebt, dan zit gewoon een gezelligheid er in de muziek, dan kan je er altijd een feestje van maken. Ja. Zeker. Met jullie komt het goed, denk ik. Ja. Ook met de carnaval in de toekomst. Hè? Je ging je echt carnaval vieren, of niet? Ja. Ja, hè? Ja. Jawel. Goed zo. Nou, prachtig initiatief. En tot slot, dan zijn we weer door de tijd heen. Nog even naar Kulle Alaaf. En ik zie dat het Beukse al... nog haast nog 1 minuut. Ja, Kulle Alaaf is het sluitstuk. Dat is op 28 november. En dat is een Kultse avond met de Blackfus, de Rijber, Blauwe Funke. Die starten dan. En Cover Kulch, Knalberg. Dat is gewoon de Kultse avond. Een topavond. En met alcohol dan? Dan met alcohol, hè, want dat is natuurlijk voor die avond ook wel belangrijk. Maar ik zeg altijd met mate. Hè. Ja. Maar het is gewoon, dat zou in feite het hoogtepunt van het feest moeten worden. En dan voor uiteraard nog een receptie en dergelijke. Ja. Maar qua stimmungsavond moet dat werden? Qua stimmungsavond moet dat werden. En dat is dan ook in de Music Dome. En daar verwachten we volle poelen, wanneer ik het zo mag zeggen. Ja. En vooral toen zie je met Blauw Wies, wat dat toen nog eens een keer georganiseerd had. En dat was een hele schöne avond. En dat Oliver warm doen. En hele goede artiesten. En verhoffen dat een bomber weer. Ja, u staat net lekker hoor. Maar jullie ligt het niet. Nee. Zeker niet. Dus, nee. Betselu komt toch in die weekenden die verhouden was er al van je hebt oude doelgroep, de 18e van de 11e. Tussen 12 en 18. Ja. Staan ik gewoon in het plat. Ja. West Beats. Ja. En dan nog Kulle Alaaf met alles wat Kulle enig op dat gebied erbij had. Ja, absoluut. En vervullen is allemaal een beetje Kuls. Ja, zeker. En dan ook voor de brede doelgroep, zou ik dan. Ja, zeker. Van jonger tot oud is welkom en kaarten zijn nog te krijgen. Ja. En nogmaals, voor wel dat je chance van maken en de voortekenen zijn hartstikke goed. Oké, dus kijk op de website of je nog een keertje kan krijgen. En ik wens u alvast veel plezier. En jullie bedankt. Heel veel succes. En dat het maar uitverkocht raakt zo snel mogelijk. Ja. Dank je. Het gebeurt iedereen wel eens. Dat je aanloopt tegen een situatie of probleem waar je alleen lastig uitkomt en waarin het overzicht even kwijt is. Dat kan gaan over geldzaken, problemen thuis, zorg voor een ander, regeltaken vanaf je 18e, gesprekken met organisaties of gewoon meedoen in de samenleving, ook als jouw leven net iets anders is. Het liefst wil je het allemaal zelf oplossen, maar je hoeft het niet alleen te doen. Het is altijd fijn als er iemand met je meedenkt en je helpt om de zaken weer op orde te krijgen. Dit kan een familielid of kennis zijn. Maar als dat niet kan of als je dit niet wilt, dan kun je ook de hulp van een meedenker inschakelen. De naam zegt het al, een meedenker is iemand die met je meedenkt en die je helpt om je vragen en wensen helder te krijgen en het overzicht terug te brengen. Een meedenker helpt je gesprekken voor te bereiden, denkt mee over het maken van afspraken, geeft advies als je er niet uitkomt met een organisatie, denkt mee over hulp in huis of helpt je bij het leggen van contacten, zodat je weer kunt meedoen in de samenleving. Een meedenker kijkt eerst naar mogelijkheden in je eigen netwerk, maar kan je ook naar iemand anders doorverwijzen voor hulp. Afhankelijk van je vraag en de mogelijkheden kun je een beroep doen op een vrijwillige meedenker
of een beroepsmatige meedenker. Wil jij een meedenker inschakelen? Ga naar kerkradewijzer.nl/meedenkers of bel 06 28 29 29 21. We zijn aangekomen met het nieuwste onderwerp bij Beleefd Kerkrade Televisie. En dat is een heel speciaal onderwerp waarom in het kader van 4 uur direct alles verhuren. Bij mij aan dus zit ze in ieder geval Maud Sluismans, huisarts, Marcel Michiels, in het dagelijks leven algemeen directeur van Volta. Schön dat hij zijn. Je niet kallen over het dagelijks leven, niet direct, wat dat doet, maar over een heel speciaal project, het Ginkgo-project, darf ik het zo zeggen? Dat mag. Ja, wat zal? Nou ja, vorig jaar zijn we begonnen met de oprichting van de stichting Ginkgo. Ja. En de stichting Ginkgo is eigenlijk, ja, het klinkt allemaal raar, maar het is een doorstart van de samenloop voor hoop die in het verleden door het KWF georganiseerd wordt. Ja. KWF organiseerde 2-jaarlijks evenementen met wandelen voor het goede doel. En het goede doel is dan kankeronderzoekfonds en alles wat met kanker te maken heeft. Maar, misschien nog wel veel mooier, hè, ik vond het kreet, het is ook het vieren van het leven. Ja. Want dat proberen we ook te doen met het evenement. Nou, toen het KWF door stekker uit de samenloop trok, dat is in coronatijd gebeurd, hè, toen de financiering een moeilijk thema wordt. Toen hebben een aantal van de oud-gedienden, en Maud is een van de oud-gedienden van het eerste uur, hè, die hebben toen de koppen bij elkaar gestoken en gezegd van ja, stoppen we met het hele initiatief, hè, goed bedoeld, goedwillend. Is dit het einde van zo'n prachtig evenement of initiatief? En toen besluit genomen om daar nee tegen te zeggen. En om een doorstart te creëren onder eigen hoede, onder eigen regie, onder eigen verantwoordelijkheid. Ja. En ook om een nieuwe locatie. Hè, want het is en. Nou goed, ik ben op dat moment pas in beeld gekomen met de vraag van, goh, zou je inzien om de rol als voorzitter te vervullen van die stichting? Om de kar te trekken, om te helpen, om het evenement nieuw elan, nieuwe schwung te geven op een nieuwe locatie, in een nieuwe setting. Ja. En ook met voor een deel nieuw team. Ja. En Maud van het eerste uur? Ja, ik ben ooit door het bestuur van de eerste editie gevraagd om als vrijwilliger deel te nemen. Dat ging toen nog ons kent ons binnen de turnvereniging. En toen ben ik met mijn kinderen als vrijwilliger daar begonnen. En ja, dat is zo goed bevallen dat we zijn blijven plakken. En op een gegeven moment werd ik heel eervol gevraagd om toe te treden tot het bestuur. Of tot de organisatie toen nog. En het bestuur, secretaris, voorzitter, meer was het niet. Want daarboven zat het KWF. KWF, ja zeker. Ja. Maar ja, toen trok het KWF de stekker eruit. En toen moesten we de kar zelf gaan trekken. En vooral wilden we de kar zelf gaan trekken. Ja, en dan komen er hele andere dingen op je af. En toen hebben we ook gezegd, door de coronatijd en alle evenementen die nog meer georganiseerd werden, van we slaan een jaartje over en nemen de tijd om een eigen stichting op te richten, om door te starten. Ja. En we waren al langer bezig om van Landgraaf, waar we toen nog zaten, Parkstad breed het te gaan aanpakken. En wat Marcela zei, toen hebben we NNN gedaan en hebben we een heel nieuw bestuur opgericht. En achter de schermen, terwijl we het bestuur waren aan het oprichten, ook al heel hard gewerkt om een nieuw evenement op poten te zetten. We kunnen een nieuw evenement in 2023, juni 2023, speelt zich af in Kerkrade. Ja, misschien wel goed om te zeggen, hè, in 2011 is het begonnen in Landgraaf, eerst op Megaland, later op Terwaarde, op de Sintelbaan, de atletiekbaan hebben we Terwaarde. Ik denk dat de gemeente Landgraaf veel dank verschuldigd is voor al die jaren dat ze het mogelijk hebben gemaakt en dat ze het hebben gefaciliteerd en vooral ook ondersteund. We hebben nog wat vrijwilligers binnen onze club die afkomstig zijn van de gemeente Landgraaf, die ook aan boord zijn gebleven trouwens. Ja, dat is alleen maar goed. Alleen vervongen uiteindelijk wel dat het evenement een plek verdiende die en wat meer ruimte zou creëren en wat meer cachet zou hebben en ook wat meer sfeer zou hebben en uitstralen. Ja, precies. Nou, in het verkennen van Parkstad komen toen een aantal locaties voorbij. En het grappige is, want ik zo een beetje natuurlijk in die fase nog bij, ga ik toetreden tot Ginkgo of niet, dat uiteindelijk de locatie gekozen is bijna in mijn achtertuin. Ja. Want ik woon natuurlijk de Koninginnenschot. Dus het Stadspark en Koninginnenschot, dat is echt in mekaars verlengde. Ja, supermooi. Supermooie locatie. Ja, en wat je zich nou afspellen dan? KWF heeft toen ze stopte heel duidelijk gezegd van
Samenloop voor Hoop, dat is een project, dat is vanuit Amerika overkomen vliegen. Wij trekken de stekker eruit, dus dat concept mag niet meer gebruikt worden. Dus we moesten echt iets heel nieuws. Je mag dat niet meer zo noemen dan. Nee, mag ook niet meer. Hè? Vandaar dat we onder een eigen naam zijn doorgegaan. En we hebben ervoor gekozen om als stichting door het leven te gaan. Hè? Want stichting heeft geen belangen, hè? Geen winstbelang. We zijn een ANBI, dus voor bedrijven ook aantrekkelijk voor sponsoring. Ja. En op dit moment gaan we weer starten met een wandelevenement door het Stadspark. En het evenement heeft dus een andere naam gekregen dan de stichting. Het gaat Walk to Survive heten. Walk to Survive. Met een knipoog naar Vie in Kerkrade. Walk to Survive. Ja. Walk to Survive, met een knipoog. Ja. En ons logo hebben we ook zodanig ontworpen dat dat op vele manieren ingevuld kan worden. En het kan best zijn dat het in de toekomst dat we ook een ander evenement gaan organiseren. In samenwerking met Vie bijvoorbeeld. Het zijn allemaal toekomstdromen, toekomstplannen. Ja, maar dit staat nu op stapel. Ja, en dat staat op stapel. Dat hebben we gedurfd omdat we, wat Marcel zei, oud-gedienden in huis hebben, heel veel ervaring in huis hebben. In de loop van de jaren van 2011 naar nu gigantisch gegroeid zijn. Dus wij hebben dat aangedurfd om die doorstart te maken. En het is natuurlijk spannend of het ook gaat opleveren wat we hopen. Ja. En van daaruit gaan we verder kijken. En wat gaan we doen? We gaan wandelen. We gaan wandelen. 2-dags wandelen. Ja. 2-dags wandelen. Zaterdag van 1 tot 11. Op zondag weer van 's morgens vroeg tot 1 uur 's middags. Ja. Wandelen op een afgezet parcours in het Stadspark. Zoveel mogelijk rondjes. Zoveel mogelijk rondjes, zoveel mogelijk teams die betalen om deel te nemen aan de wandeltocht, om geld op te halen voor het goede doel. En wat belangrijk ook is, dat is ook een survivorsprogramma. Survivors zijn mensen die kanker hebben of hebben gehad, overleefd hebben in elk geval. Dus er is ook een compleet programma in dat Stadspark voor die survivors, die dus ook belangrijk onderdeel zijn van die 2 dagen. En door een hele grote rol inspelen. Ja, dus dat is het enige soort evenement in het Stadspark, 2 dagen lange weekend. Ja, op 10 en 11 juni volgend jaar, zaterdag en zondag, wat helemaal in het teken staat van het genereren van middelen ten behoeve van kanker en kankeronderzoek. En nogmaals, met, door en voor kanker. Ja, en wanneer ik dan met het team wel mee wandelen, dan schreef ze zich in en dan... schreef ze in het team, kreeg ze een shirt, liep ze veel rondjes wie ze daadwerkelijk... En dan moet ze zelf zorgen dat de achterban die sponsort en dat geld je nu. Ja, en dat kan op allerlei manieren. Ja, nee, dat snap ik. Dat is onze stichting. En uiteindelijk ten behoeve van kankerpatiënten, kankeronderzoek. Dus de link naar KWF is er nog steeds dan? Nee, daar willen we niks meer mee te maken hebben. Nee, dat hebben we helemaal losgelaten. Laten we duidelijk zijn. Dat hebben we losgelaten. En, dus jullie zorgen zelf dat dat geld op de goede manier heel leuk terechtkomt? In Limburg. Ja. In Limburg. Dat is heel leuk. We hebben ooit bij het KWF kunnen afdingen dat we de gelden die we verzamelden, dat we dat binnen de eigen regio konden houden. En dat was best wel een dingetje op dat moment, maar dat heeft wel navolging gekregen. Dus dat is op een gegeven moment ook wel landelijk uitgerold. Want we hebben toch ervaren dat dat mensen veel meer aanspreekt. Hè, dat ze makkelijker bereid zijn om te geven. En ik in mijn rol als huisarts kijk dan welk project daarin past, zeg maar. En voor dit jaar hebben we gekozen om ook in het kader van Vie, de survivors die belangrijk zijn, positieve gezondheid, waarin Limburg een voortrekkersrol heeft gekregen, toch te gaan kijken naar preventie, wat kun je met voeding, wat kun je met lifestyle in het kader van kanker en de overlevingskansen. Dus het sluit naadloos aan. Ja. En het klinkt denk ik naar de buitenwereld heel hoog gegrepen, maar het is gewoon punt 1 heel leuk om te doen. En we staan er voor de volle 1000% achter. De know-how is er en de ingangen zijn er. Ja, maar dat hebben we allemaal. Ja. Dus, dat blijkt ook wel nu in dit gesprek. En wanneer is de inschrijving geopend? Want de website zo, dat wordt vast geprojecteerd nog ergens. We zijn ermee bezig om een inschrijfpagina te maken waarin je ook een soort button hebt waarmee je al kan doneren. Ja. Op het moment dat je inschrijft kun je ook al beginnen met sponsoracties. Die kun je ook bekendmaken op de site. Daar kunnen anderen weer inspiratie uithalen. Dus je kunt nu al terecht? Eerste geld is zelfs al binnen. Ja. Aha.
Er komen al gelden binnen op acties die bijvoorbeeld een ondernemer in Kerkrade Centrum had bedacht. Daar is al gelden binnengekomen. Ja, en dit gesprek is ik kan maar zeggen, een soort aftrap voor het bredere publiek, zodat die wisten, dit besteedt. Ja. En let op de zomer van 2023. Ja, hand van geen WMC, de hand van geen co. Op wat je kunt doen in de strijd tegen kanker en ook voor mensen die ziekte hebben gehad of nog hebben. Ja. Te ondersteunen. En samen met hun toch ook het leven te vieren. Geweldig initiatief. Bedankt voor het gesprek. Heel veel succes. En we zien dus vast in juni volgend jaar. Vast. Of eerder nog. Ja. Juni, hè? Ja. Ja. Dank je. Oké, hoi. Wir sind die Räuber. Und wir freuen uns auf den 26.11. Da sehen wir uns im Music Dome Kerkrade zum 6x11-jährigen Bestehen des VVKW mit ganz viel Kirchermusik. Wir sind dabei, wir freuen uns auf euch. Bis dahin, einer für alle. Alle für eine. Und alle für Kerkrade. Daar steht de gastheer van deze middag, de Pascal Hinze. Ja. Hij is initiatiefnemer van het Vastlandsmuseum. Ja, zo kan ze En ook voorzitter van het stichtingsbestuur. Ja. Nou, wij kunnen dus best hij een rondleiding geven. Wie die al jarenlang met hart en ziel zich bezighoudt met het erfgoed van de Kerkgods of Vastelavond, maar ook Waljet Breyer. Ook is inmiddels erbij. Er is Jet van Kullen, er is veel van Heerlen. En hoofdmoot is natuurlijk Kerkgoed. Pascal. Ja, van harte welkom in het Vastelavondsmuseum. Ja. We zijn stolt en vroeg dat hij zit. Ja. Het is een historisch pand aan de Hoofdstraat 24b in Kerkrade. Ja. Dankzij de gemeente Kerkrade zit ze voor hij. En ja, de optocht kunt hij voorbij, de kindertocht, de blauwe schuut. Wat willen we nog meer? Midden in het centrum. Midden in het centrum. Veel lu hadden ze al kennen vingen hij. En we hopen nu ook de komende wegen en monden nog meer lu komen. Ja. En dat voor binnenkort de 1111 bezoekers binnen kan dat krijgen. Dat steeds gebeuren, de 1100. Oh ja, we zijn kom bij. Natuurlijk hoor. Ja, maar 1111 is toch niet vastelavondsgerelateerd. Dus nee, we zijn ontzettend stoot op dat voor hij het klassepand had. En en sinds wanneer is het nu al, dit? 2 april zijn we opgehangen. Dit jaar? Dit jaar. Ja. Zou je het ieder moet, de ene gaat maar niet door corona. Ja, corona wordt door en de andere obstakels, maar we gaan alles overwonnen. En nee, we zijn op 2 april. De zomer was veel warm voor de lu voor het museum te bezoeken. Ja, maar de laatste maanden je het echt klasse met vereinen en ja. We zijn echt mega shows. Los eens zit hier. Ja, Jans hier. Even wat de rondleiding. Ja. Loop maar voorop. Waar zijn we, Pascal? Ja, in het museum. Ja, dit is het Limburgzimmer. Hij laat er een beetje zien wat we in de komende weken, CQ-monden, kunt exposeren. We jullie met andere vereinen samenwerken. En de vereinen zagen van, van het materiaal, weet dat hij losse zie. En dan zagen we ook, we kunnen het zimmer inrichten. En dan kan we, wie ze spreken, nu uit Maastricht komen van de Tempeliers, of misschien van de Marotte zitten, of nu maar op. Alle vereinen zijn van harte welkom. En hij laat van een beetje zie je algemeen, met de posters van Limburg, unieke items qua ordens. Een fantastische schilderij. Ja, wat is dat? Want dat valt meteen het oog op natuurlijk. Ja, dat gaan we een bruikliedje krijgen. En is het prinsenpaar van de aanhouders uit het Meersje. Ja, uit het Meersje. En ja, dat zijn gewoon die items, daar zijn we stoot op dat wat hij daarvan had. En de familie is natuurlijk ook stoot erop dat hij hangt. Dus ja. En dat is ook een prins, carnaval. Ja, we kunnen nog overal ook duidelijk nog bijzetten weer wat is en wie het gedoneerd had. En dat, wat nog genoeg werk de komende tijd. Maar ja, dat je leuk. Wat doet het Jans hier? Nou, van over weer. Ja. Ja, dit is het Vastelavondsmuseum in Kerkrade. Veel van de Kerkgods of Vastelavondsverein, wat vanochtend zie je dingen. Ja. Maar dan kom ik in het zomer en dan zie ik wel veel roerwies. Maar dat is van Kullen. Ja, van Kullen en ook... En zelfs een jongvrouw steekt hij in volle ornaat. Ja, dat is echt een van de pronkstukken van ons museum. Dit is het jongvrouw-kostuum van Ben Wijman, van Burgerlust vroeger. En hij is in Rode Kerk in 2001 is de jongvrouw hier weer. Ja. En Rode Kerk is een stad bij Kullen, of een onderdeel van Kullen. Ja. En ik ga het stoot, dat Jans stukje zaad, ik zal het nu warm. Het is gewoon uniek dat hij steekt en
de vrouw van Ben, Ellie, is een van ons vrijwilligers. Ja. En wanneer hij steeds te vertellen met passie, ja, dat trekt maar een half stunde uit, maar het is weer fantastisch wat het vertelt. En dat is weer een uniek item. En, ja, maar dit museum dat maakt een hoofd bij lu los. Een hoofd emoties. Dat kunt, omdat ze zich persoonlijk verbonden voelen. Ja. Ook terug veel herinneringen van vroeger, wie dat vastlovend vroeger was. En met enge van de iconen van de Kerkgårdser Verzorgingsverein, maar voor zo meteen kennis was in het 9 september, denk ik. Ja, zeker. Het werkzammer van Nicola. Het werkzammer van Nicola Ploem. Zo origineel mogelijk met zijn schriftdeus, met zijn bandrecorder. Ja, zijn eigen typemachine. Alles origineel van de Nico. Ik heb een van zijn originele teksten zie je. Ik denk je hebt van 700, 800 teksten van hem. Alles had hij gebruikt om teksten op te schrijven. En dan ontzettend veel van. Ja, zijn bandrecorder, de foto erbij dat hem ook gebruikt had. Het ganse verhaal over de mokkel. Ja, de mokkel, wat dat is iedereen wel een keer gewoon kent nu. Ja. Vooral ook door de documentaire van de Ruud Kleine is het wel nooit weer een keer gewoon. Ja, en dan kent hij zie in dat brief van het Verzorgingsverein uit 1949 dat de mokkel niet door de genje komen is. Ja, als laatste punt staat in nummer 18. Ja, de mokkel, het woord mokkel is niet aanvaardbaar. Ja. Verdere tekst niet keus genoeg. Ja, het waren andere Maar we hadden natuurlijk ontzettend veel aan Nicola Ploem. Oh, zeker. Te danken. Die muziek is natuurlijk onsterfelijk, die kan iedereen mee zingen, jong en oud. En dat dit zomaar nu zo behouden is gebleven, is natuurlijk eng. Ja, zeker. Geweldige verdiensten van dit museum. Maar wie nu wat toch is, wie kunst u aan al die zaken die hij tentoongesteld Wie kunstenaar? Ja, ik ben er bijna 30 jaar mee bezig. Alleen KVV gerelateerd. En het werd immer groter en groter. Nico Ploem hield er sowieso bij. Ja, natuurlijk. Contacten met de familie gehad. En de laatste maanden, nu het museum hij is, komen de lui dus ook met materiaal naar het museum. En ze wisten nu ook van, hij kan het Jotse red. Je kunt er Jot met hem. En dat is nu het schönste. Ja, maar als ze die straks zo huren moelen bij Beleefd Kerkrade televisie, dan kunnen ze allemaal bij die aankloppen, wensen dingen hand waarvan ze zeggen, dat is misschien niet voor in dit museum. Ja, zeker. Dit hand van je vongen van de opa, van de overgrote opa. Ja. En ik oude songs doers. Of het ordens zijn, of foto's, of kleurage. Het is een jaar, maar we hebben het niet voet. We hebben niks voet. Nee, ik kom er met naar het museum en we horen het hier. Ja. Jut, van je weer? Ja. Ja, hij zit voor aangekomen in het december van de Wingbullen en van de blauwschutters. Hij moet het vooral erg kort houden. Wat is dat voor nog wel lustig? Dat ze er vast over dan. Nee, dus, dat is een wiets natuurlijk. Verzorgt natuurlijk voor dat ook ons Noorderstad Heerlen, van de Wingbullen en vooral de blauwschuut, hij een hoofd ter beschikking aan die stelverdiencollectie. Ja, dat klopt. Ja. Zeker. En dan kan hij analyseren, niet alleen dus de Wingbullen, de Schuut, maar ook de Globetrotters, Jans Verlu, kennen ze nog. E-item moet er nog bij komen, dat is wielknieper. Wat er Nico Ploem verkeerd wordt, wordt er wielknieper voor Heerlen, maar ook voor gans Limburg. Ja. Dus daar weet hij je werkt, dus de heer Knieper kunt hij ook nog prominent te storen. Ja. De schöne complete overblik. Dat is het. Ja, we zijn in december gekomen van het Verzorgingsverein. Kerkgårdser Verzorgingsverein. Kerkgårdlaaf 1936 verstond bij een van de eerste posters überhaupt van de Kerkgårdser Verzorgingsverein. Dat zag in 1938 bijvoorbeeld. En verlossen dan niet veel meer kijken van het museum van Vallen. Vooral dat de lui komen. Ja, moet komen. Ja. En dat vooral niet alleen om die plezier te doen. En al die vrijwilligers die hij in dit museum met drie, want dan is het ook zo, dan kan je dit niet alleen. Nee, onder vrijwilligers is het niets te doen. Nee, dat is een ganse groep met lui die helpen. Ja. En wanneer ben je op? Iedere zondag van 11:11 bis 11:05. Ja. Groepsreserveringen kennen via de website www.vastelovens-museum.nl.
Dus groepen kunnen informeren. En want dan kan ze met dingen vereinen, met dingen voetbalclubben, met dingen weet ik wat langskomen. Iedereen is van harte welkom. Met of ohne rondleiding, met of ohne vlaam of poefelen. Alles kan hij. Ja, in principe wel. Ja. Dus wie is eerst van, ohne vrijwilligers, jeder niet. Van 20 vrijwilligers, manslu, vrouwlu. En alle die hart voor de zaak. En dat zijn we ook zeer stoot erop. En want ohne die zou het echt niet lukken. Nee. En voor Hof natuurlijk dat ook deze uitzending waarom eraan bijdraagt dat ze een hoofd meer publiek kiezen nou in die museum. Dat de lui dit weet te vingen op de Hoogstraat. Het kan bouw niet missen, dat kan ze niet zomaar er langs lopen in ieder geval. Zondag van bij die te gast zijn, kennen ze u met ons Beleefkerk hadden een televisieprogramma. Voorhand die gastvrijheid op prijs gesteld. Het was erg gezellig u. En ik dank ook al mijn gasten die daar vanmiddag had zien langskomen. En het was een heerlijke namiddag. En hopelijk komen voor steeën binnenkort. Zeker denk ik, want dat vast af en toe voor de duur. En daarna zien voor Swarm de nieuwste uitzending is kijken voor het briefje. De 4 december om 1 uur warm. En wat dan niet gebeuren, nu, los het een verrassing zie je maar als het van ons je went dat er je gemütlich en informatief programma kiet voor je schotel. Bedankt dat er erbij wordt. Bis de nieuwste keer.